Goedemiddag, hoogheid, Paul de Tweede en de adjudanten Frank Grievers en Bart Holthuizen. Ja, Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, de hemel die is met u, dat kan niet anders. Hè. Kijk eens wat een prachtige stralende blauwe lucht dat we hebben en het zonnetje zien. We hebben super weer voor een prachtige optocht hier in En Tegelen. weet je waarom dat die van hierboven dat gedaan hebben? Omdat je zo'n 3 geweldige kerels ziet die al heel veel en al heel lang gaat voor de noedels doen. Absoluut, dankjewel. Dat is toch gekomen met een prinselijke familie, of niet? Een prinselijke familie wil ik niet gaan zeggen, maar een vorstelijke familie wel. Absoluut. Ja, je vader is de... Onze papa is nooit prins Die geweest. is fors geweest. Onze papa is fors geweest. En En daarvoor is onze papa na geweest bij de noedels. En opa of een oerman En, die is ook hier Onze pap zien een oome thee, dat was de eerste noedelsprins. Ja, kijk. Dus dat, Het zit wel allemaal dat in de zit, familie. zit Hoor. er allemaal in. En dan heb je ontzettend veel al voor de noedels gedaan. Ik heb van alles gelezen. Dat klopt inderdaad. Sambal. Sambal doen we inderdaad nu de laatste jaren samen met mijn vrienden van Wie Later Wie Zater in combinatie met de noedels. Maar daarbij ben ik inderdaad 19 jaar al lid van de noedels. Heb bij de technische commissie gezeten en ik ben nu beschermd hier van de heren van de toekomst.
Zal ik even optillen, dan kan je er bovenop nog een interview doen. Dat was het.